er is iemand die daadwerkelijk iets ziet. Nou, die kan het niet met eigen middelen oplossen, dus die heeft er een ander middel voor nodig. En als ik dan 30, 40 kilometer verderop zit en ik de oplossing daarvoor ben, dan moet ik ook vertrouwen dat degene die de vuuraanvraag doet, dat het gewoon gegrond is. Alleen als ik een uitvraag krijg voor vuursteun, ja, dan voer ik dat gewoon uit. Want wie ben ik als poppetje op een panzerhaubitser met bommen die ergens moeten vallen waarbij men ze nodig heeft, te zeggen, ja, dat gaan we dus even niet doen. Ik zie dat helemaal niet wat daar gebeurt. Ik druk gewoon op de knop. Vrijdag 10 oktober van 1 tot 4 in de middag organiseer ik samen met luitenant-generaal Harry van der Brink, ook ooit in deze podcast gezeten. Hij was ooit de commandant van de Koninklijke Marechaussee en heeft alle rangen doorlopen. En samen met hem hebben wij een masterclass ontwikkeld over de dialoog. De dialoog is een enorm belangrijke tool die je kan inzetten in jouw leiderschap. Ik heb dat gedaan in verschillende settings, zowel als lijnmanager, maar ook in casussen in Afghanistan. En Harry heeft dat met name ook gedaan in hele moeilijke casussen, bijvoorbeeld rondom Schiphol. We willen jullie meenemen in een zeer actieve en open setting, waarbij we onze visie en onze theorie met jullie delen en de praktijkverhalen. En jullie een aantal handreikingen doen om in jullie praktijk, in jullie eigen context, dan de dialoog op een bewustere manier en betere manier in te gaan zetten. Zodat je effectiever wordt als leider. Vind je dat interessant? De link staat in de beschrijving van deze podcast. We hebben maar 30 plekken, dus er zijn er al een aantal weg. Dus wees er snel bij als je het leuk vindt en dan hopelijk zien we jullie daar. Welkom bij een nieuwe aflevering van Scherpschutters. Heel erg tof dat jullie deze week weer bij ons zijn. Mijn gast Enrico, heel erg tof dat je er bent. Ja, dankjewel Mark. Het is een eer. Ja, goed om je weer even te zien. Wij zijn elkaar links en rechts al tegengekomen de laatste jaren. De laatste keer denk ik op Hyrox was je daar ook bezig. Ben je al een keer geweest eigenlijk? Ja, ik ben 2 keer geweest. 1 keer Maastricht en 1 keer Amsterdam. Ja. Maastricht was niet een heel succes. Ik kwam na de tijd erachter dat ik een tijdje een breuk in mijn pols had. Oh. Dus kon beter. Kleinigheidje heb je altijd. Ja. Ja, mooi. Nou ja, wat... vandaag. Ik kijk heel erg naar uit. De mensen, als ze jou al kennen, dan zouden ze jou kunnen kennen van... Misschien van Kamp Koningsbrug. Daar ben je je bent best wel een beetje achter de scenes. Ben je wel veel zichtbaar of niet? Ja, ik heb 1 seizoen meegedraaid. Daar heb ik bepaalde scènes gehad waar ik wel prominent in beeld was op een bepaalde manier. Ja. Dus ja, ik werd ook wel regelmatig gekend op straat daarna. Maar dat is ook het 1 seizoen dat ik mee heb gedaan. Dus dat, oké. Ik dacht dat je dat nog steeds deed. Maar, nee. Maar goed, jij bent daar gevraagd omdat jij natuurlijk bij TGA, Triangular Group, zit. En inmiddels daar ook nu een andere afdeling draait. Ja. Moet je straks maar even allemaal vertellen. Maar met name omdat je commando bent. Ja. Een heleboel ervaring hebt. En dat is natuurlijk het centrale thema van vandaag. Want we hebben net al even... wat heb ik eigenlijk allemaal meegemaakt? Nou, toen hadden we al een hele podcast op kunnen nemen, wij spreken. Ja. Dus je hebt nogal wat ervaring. Dus, Ja, maar we hadden het net over natuurlijk, wat is ervaring? Het is maar net hoe mensen er naar kijken. Als je meedraait met Taskforce 55, onder andere, je bent in Mali geweest, je hebt allerlei missies gedraaid door de jaren heen tussen 2008 en 2019. Wanneer ben je weggegaan? Ja, kerst 2020. Ja, dus dan in die 12, heb je dan 12 jaar bij de... Ja, je hebt langer bij de basis gezeten natuurlijk. Ja, ik heb in totaal 19 jaar bij de basis gezeten. 6 jaar bij de artillerie. 13 jaar bij het KST. Ja. Ja, dus dan heb je het nodige meegemaakt. Ja. Dus even, ik begrijp de bescheidenheid. Ja. Maar de burger die daarnaar kijkt, of andere mensen die daarnaar kijken, die zullen dat best wel kunnen zien als zijnde iemand die ervaring heeft in de frontlinie, zijn dingetje heeft gedaan en daar wat over mag vertellen. En dat is ook waarom die stoel ook hier staat eigenlijk. Ja, zeker, absoluut. Ja. Dus lijkt me tof om even in te duiken in waarom je bij de baas bent gegaan, wat je allemaal hebt meegemaakt en hoe je nu ook naar het leven kijkt en terugkijkt op die dingen. Want reflecteren is natuurlijk
essentieel ding op jezelf en op de wereld om je heen. En het is altijd interessant om de visie te zien van mensen zoals jij. Hoe kijk je naar de dingen? Ja, super. Ik heb er zin in. Dus let's go dan. Wie is Rico eigenlijk? Zou jij eens kunnen vertellen hoe je bent opgegroeid en waarom je bij Defensie bent gegaan? Ja, ik ben opgegroeid een gezin, 3 kinderen. Ikzelf dan een broer en een zus. Mijn ouders, enorm gelukkig, zijn nog steeds bij elkaar. Dus dat is zeker goed in deze periode, in deze tijd ook. Waarbij steeds vaker dat mensen uit elkaar gaan. Wel veel gebeurd binnen het gezin. Met de standaard incidenten eigenlijk. Wat toch een impact heeft op jou als kind zijnde. Waarbij ik vrij jong al eigenlijk wist dat ik zelfstandig moest zijn. En niet te veel ruis moest veroorzaken. Zodat de rest de ruimte had. Is dat natuurlijk niet per definitie een goed iets. Maar alleen dat is wel iets wat ik vrij snel heb gerealiseerd. En de modus waar ik ook in ben gegaan. Van daaruit was mijn vader internationaal vrachtwagenchauffeur. Dus hij was niet heel veel thuis. Maar als hij thuis was, dan was het ook goed. Dus het gezin werd voornamelijk door mijn moeder gedragen. Altijd wel op sport gezeten. Nooit een keuze kunnen maken wat ik nou echt wil doen. Wel een aantal jaren voetballen gedaan, maar ook echt wel judo gedaan. Een paar weken tot korfbal aan toe. Ik denk van oké, laat dat een keer proberen. Ja, gemixt douchen, hè? Gemixt douchen, ja. Toen ja, precies. Ik heb je wel door. Ja. Nee, dus dat was hem niet. Qua opleiding wist ik ook niet erg wat ik wou doen. Dus ik ben op de natuur, dat heette toen nog ICT. Opleiding gaan doen. Heb me compleet op verkeken. Dat was in Harderwijk. Is dat een computerding? Ja. En toen dacht ik echt van dit is het eigenlijk niet. En die school die staat naast het station in Harderwijk. Nou, naast het station is het ook een hele leuke kroeg. En naast die kroeg staat een hele goede banenwinkel. Dus ben ik eigenlijk vanuit die kroeg naar die banenwinkel gegaan. Toen je muf was? Of, Ja, een soort van. Ja. En lichtelijk aangeschoten. En toen had je een project lopen, dat heette Black Horse. Dat draaide in Havelte. En dat is eigenlijk om zo snel mogelijk mensen te werven voor Defensie. Waarbij je dan een burgeraanstelling krijgt. En als je aanmeldde, dan 2 weken later in een pak liep binnen Defensie. Het ronselpraktijken letterlijk naast de kroeg gelijk naar binnen trekken. Serieus, ja. En dat vond ik een heel goed idee. Ja. Toen moest ik thuis nog verkopen. Nou ja, het was al geschied en 2 weken later zat ik bij Defensie. Je had je handtekening al gezet? Ja, een soort van. Ja, dus dat... ik kwam dus in Haafden terecht. Geen idee wat ik op mijn hals had gehaald. Dat was dan een soort operationele compie, wat ook vrijgesteld werd om burgers op te leiden. En er kwamen echt lui vanuit heel het land die er interesse in hadden. En dan ging een bepaald traject in met het kennismaken van wat is nou het militair zijn, wat is nou opstellen in de houding, sportles. En van daaruit ga je dan het keuringsproces door om vervolgens een aanstelling te krijgen binnen Defensie. Waarbij dan toen nog de algemene militaire opleiding ging volgen, die 4 maanden duurde. En dat heb ik dan als gedaan. Die beoordelingen waren niet heel goed. En dan heb je van A is goed en D is echt te slecht om te fikken, zeg maar. Ja. Ik was niet een D'tje, maar ik was ook geen A'tje. Qua gedrag was ik meer een D'tje, omdat ik overal wat van vond. Dat probleem heb ik nu nog af en toe. Ja. Maar ik heb het gehaald. Ik wou naar de infanterie ook op gesolliciteerd, maar ik had een zwakke onderrug. Dus ik werd bij de artillerie geplaatst. Toen ik daar geplaatst werd, kreeg ik 40 kilo bommen in mijn hand gedrukt. Die ik boven mijn macht moest tillen om ze te laden in een M109. En ik denk van, ik snap de logica hier ook niet van, maar het zal wel. Ja. Dus daar 6 jaar bij gezeten. In die 6 jaar 2 keer op uitzending geweest. 1 keer naar Irak met SV5 in de winterperiode 2004. En toen in 2007 naar Afghanistan, zomerperiode. Dat was net met de transitie ook van de M109 naar de Panzerhaubitser. Dat de Panzerhaubitser snel mogelijk fully operational capable moest zijn. In theorie. Waarbij de software nog niet 100% functioneerde. En in die hoedanigheid 2 keer met artillerie op uitzending geweest.
Hoe was dat? Kijk, je kan het nu natuurlijk vergelijken met je latere operationele carrière als commando. Maar hoe is het om met zo'n club op pad te gaan? Wat doe je en wat is er uitdagend aan dat verhaal? Het uitdagende is, je hebt natuurlijk de artillerist, de militair en we hadden dan overige taken binnen de artillerie. Dus ik wil niet zeggen dat infanterietaken zijn, want dan doe je de infanterist teniet. Maar we deden het naar eer en geweten en zo goed mogelijk. Na Irak ging er dan geen artilleriestuk mee. Dus we zaten daar met softops. En onze primaire taak was op Talil de beveiliging van de luchtmacht. En de neventaak was redeployment ondersteuning. Dus materiaal of personen beveiligen van punt A naar punt B. En dat is bijvoorbeeld van Talil naar Camp Virginia op Kuwait. En langs Samoa en et cetera. Hoe dat was? Ja, dat was dus 2004. Toen was ik 19, volgens mij. 18, 19. Echt een broekie. Ik denk van, wat doe ik hier nou? Dus dat niet heel veel van de wereld gezien qua reis. Want ik ben vrij snel Defensie ingegaan. En dan in één keer zit je in Irak. Dat je denkt van, het is toch anders dan Nederland dit. Dus dat... Het is gewoon een leerschool. Dus voor het eerst dingen zien van de wereld. Ja, en ik denk dat elke uitzending en oefening natuurlijk in het buitenland, maar ook in Nederland, is een leerschool. Helemaal in het vakgebied waar je in zit. Wel volwassenen teruggekomen daar vanuit Irak. Ook maar meteen verstandige dingen met mijn geld gedaan en een woning gekocht. In plaats van een auto. Dus dat vrij snel het huis uit ook. Woning gekocht. En 2,5 jaar later ging ik naar Afghanistan. Dus dat was dan een andere dynamiek. Want ik was natuurlijk de afsluitende lichting SV5 in Irak. En zomer 2007 is genoeg in de media overgekomen. Genoeg verhalen over de slag met Chora. Dat is natuurlijk het main event in die periode. En ik zat toen op de Panzerhaubitzer. Ja, dus wel meer in de rol ook van... Dus niet in de force protection rol, maar echt op het stuk. Echt op het stuk, ja. Dus op het kamp ook. En daarbij dan ook minimaal het kamp af. Omdat jouw primaire taak is gewoon ondersteuning met artillerievuur. Daar waar de waarnemer wil dat de bommen vallen. En heb je natuurlijk een vuurregelcentrum ertussen of vuursteuncommando in de ops op het kamp. Waarbij wij dan vanuit onze height met de Panzerhaubitzer de heuvel opreden om vuur uit te brengen daar waar nodig. En ik denk dat de grootste indruk een van de indrukken die op mij hebben gemaakt was eigenlijk de nacht met de slag met Chora. Toen is besloten op een gegeven moment dat de 2 kaartvierkanten werden vrijgegeven. 1 voor fixed wing, rotary wing, 1 voor de artillerie. En wij hadden eigenlijk een kaartvierkant om te bombarderen. Even voor de luisteraars die dat niet helemaal begrijpen. Kaart vierkanten. Dus je hebt als je naar een kilometer bij een kilometer. Ja, kilometer bij een kilometer. Ja. Nee, dat maakt niet uit. Ja. Maar het is meer, ik begrijp natuurlijk allemaal wat je vertelt. Ja. Maar soms moet ik eventjes vertaling maken. Dus een kaart vierkant is dus een kilometer bij een kilometer. 2 kaart vierkanten. En fixed wing, dat zijn dus de vliegtuigen. Ja. En je hebt dan de artillerie die dus indirect vuur geven. Ja. Dus jullie kregen eigenlijk toestemming om te gaan bombardementen uit te gaan voeren, zeg maar. Ja. Ja, dat is goeie vakjargon. Dat hoorde ik al, dat jij er nog wel redelijk in zit. Ja. Jij zit natuurlijk nog helemaal in die wereld. Nee, dus dat klopt. Dat maakt niet uit. Als ik denk van, ze begrijpen niet, dan vertaal ik het wel even. Ja, super. Ja. Nee, dus een kilometer bij een kilometer. Waarbij je dan dus begint bijvoorbeeld linksbovenin. Doe je een schot. Dan ga je 50 meter rechts. Tweede schot, 50 meter rechts. En zo continu door. Dat heeft, denk ik, geresulteerd naar schatting dat er die nacht iets van 120 granaten zijn verschoten of zo. En gedurende die hele uitzending met vuurgevechten, alles wat erbij is geweest. Best wel een intensieve periode voor de battlegroep die daar was. Ik denk dat we in de 400 operationeel verschoten granaten hebben op richting de vijand. Dat is volgens mij in het verleden van de artillerie niet heel vaak gebeurd. En dan heb ik horen zeggen dat het ook een beetje de bestaansrecht is geweest van de artillerie. Omdat de nut er nog echt van werd ingezien ook op dat moment. En de Panzerhaubitzer natuurlijk werd aangekocht voor de lange afstandsdoelen ook. Maar die software was nog niet helemaal up-to-date.
Dus daar zat nog een spreiding in nauwkeurigheid. In die periode, of voordat ik op uitzending ging, heb ik al wel de kennismakingsdagen toen de tijd gedaan bij het KST. Dus ik wist al dat ik die kant op zou gaan voor de opleiding, voor de vooropleiding. Een luitenant van mij, die zat toen bij de waarnemers, die gekoppeld was. Dat was toen volgens mij nog Viper, rotatie met KST. Dus ik ben af en toe met hun op missie meegegaan. En dat heeft mij echt wel gemotiveerd om de opleiding ook te gaan halen. Want wat zag je daar? Waarom heeft het je dat gemotiveerd? Kan je soms schrijven wat je zag en wat je aansprak? Het broederschap, eigen manier van optreden, de omgang met elkaar. Ik weet nog wel dat ik 1 keer bij een commandant in een auto stapte. Dan moest ik de auto rijden en hij stapte uit en hij ging de beveiliging voor de auto. En hij leek echt Terminator. Dat ik denk van, dit is echt bizar. Dat is heel mooi. Ik zat er niet dat ik verliefd op hem werd, maar het was wel heel mooi om te zien. Toen dacht ik even, hier wil ik gewoon bij horen. Dus dat, en het is ook sowieso, hè, dat ze zeggen vaak onbekend maken onbemind. Alleen onbekend, daar wil je automatisch meer van afweten. En als het dus een kampje binnen een kamp is, ja, dan wil ik gewoon weten wat op de kamp is gebeurd. En dan kom je op 1 manier achter, of op 2 manieren eigenlijk. 1 is of je bent enabler en je mag af en toe de kant op. Of je bent onderdeel van het team en je zit in het kamp. Ja, dus de enabler, dat zijn de mensen die geen commando zijn, maar wel een specialisme hebben. Bijvoorbeeld het begeleiden van bommen of iets met artillerie of medisch of wat dan ook. En die worden dan aangeklikt bij de speciale clubjes. Of je wordt het zelf, precies zoals jij zegt. Ja, dus dat... ik denk dat wel de basis was dat ik echt wel dingen heb meegemaakt ook, maar ook wel de ernst van bepaalde dingen en zag van het is toch echt wel indrukwekkende dingen die we hier doen. Op scherp van de snede af en toe. Waarom? Waar kan je ons meenemen naar zo'n moment dat je besefte dat je niet gewoon op vakantie bent? Over het algemeen heb je dat op de Panzerhaubitzer heel snel. Nou, moet je ook een beetje lachen toen ik het zei, maar... Nee, dat is... Kijk, ik denk dat bij mij altijd wel het besef is geweest... of in mij heeft gezeten... en dat ik denk van... wat ben je nou eigenlijk aan het doen met je werk? Dus ik schiet wel een bom. Alleen, die bom die landt natuurlijk ook ergens. En als je dat besef eenmaal hebt... dan denk je ook van... oké, er wordt op een nacht 120 granaten verschoten. Maar ik ben degene met het team op die Panzerhaubitzer... die eigenlijk het schot initieert. Maar ergens landt hij ook. En wat is aan de andere zijde? Ja, we hebben hier natuurlijk Mark Cox onder andere. Die heeft daar ook verteld, maar dan vanaf een andere perspectief. Hè, over de slag van Chora. En die vertelt dan ook inderdaad hoe de rijen met mensen de volgende dag natuurlijk stonden met dooien in de handen en ellende. Ja. En dus ja, ik denk dat het is zeker... Ja. Heeft het een uitwerking en dat is een dodelijke uitwerking. En dat onderzoek heeft ook echt lang plaatsgevonden nog. Want heb je Mark gesproken, die stond aan het einde. Nou, ik sta daarvan aan het begin. Waarbij je zelf ook echt kan afvragen, nou, ben jij dan degene die dat heeft gedaan of niet? En dat is natuurlijk altijd een verschil met iemand vraagt het vuur aan. En iemand die drukt daadwerkelijk op de knop om het vuur af te geven. Het is heel anders dan als ik een wapen vast heb. En ik zie iemand voor mij die ook een wapen draagt. Dat ik zelf afdruk om diegene neer te schieten. Maar er is wel een heel onderzoek naar geweest. En dat voor mij is een paar jaar geleden pas de uitslag daarvan geweest. Ja. En er zouden... vanuit de Telegraaf iets van 80 burgers om het leven zijn gekomen. En dat komt daadwerkelijk, is dat dan eigenlijk richting de Panzerhaubitzer geschoven dat zij dat hebben gedaan. Dus indirect zijn dat wel bommen die ik in mijn handen heb gehad en die dus daar geland zijn. Ja. Hoe vereenzelvig jij dat voor jezelf? Of is dat iets wat je... want het is natuurlijk, als je dat zo vertelt, dan krijg je natuurlijk heel snel van, ik ga bij dat niet gewoest. En een beetje dat verhaal, zo van, je bent een schakeltje. En ze hebben in de jaren 60 natuurlijk ook al, of in de jaren 50 ook al psychologische experimenten gedaan met mensen. Hè. Dus op het moment dat jij niet weet wat je doet en je drukt op een knopje en iemand krijgt stroomstoot, dan is het
voor mensen makkelijker om het te doen, omdat je dan maar een schakeltje bent en je krijgt gewoon de opdracht om het te doen. Ja. Maar ja, je bent geen domme loempia of zo. Dus je krijgt natuurlijk al snel het stempel van wat ben je daar aan het doen en Ja, zeker. Alleen ik denk dat je daarbij ook echt bij jezelf moet nagaan. Oké, wat is nou eigenlijk... En alles bestaat binnen Defensie natuurlijk uit schakels. Hè? Er is iemand die daadwerkelijk iets ziet. Nou, die kan het niet met eigen middelen oplossen. Dus die heeft er een ander middel voor nodig. En als ik dan 30, 40 kilometer verderop zit... en ik de oplossing daarvoor ben... dan moet ik ook vertrouwen dat degene die de vuuraanvraag doet... dat het gewoon gegrond is. Elke opdracht die een militair krijgt... dat zit natuurlijk een besluitvormingsproces aangebonden. Dat is niet alleen van extern, want jij bent gewoon uitvoerend niveau... maar ook van intern. En je hebt een ethisch model wat je heel snel af moet werken. Alleen als ik een uitvraag krijg voor vuursteun... ja, dan voer ik dat gewoon uit. Want wie ben ik als poppetje op een panzerhauwitser... met bommen die ergens moeten vallen waarbij men ze nodig heeft... te zeggen, ja, dat gaan we dus even niet doen. Ik zie dat helemaal niet wat daar gebeurt. Ik druk gewoon op de knop. En dan heb je dus krombaan dat die gewoon van hier... wordt hij dan afgevuurd. 10 kilometer, 5 kilometer verder valt hij op de grond. Ik moet echt wachten op de uitslag van de waarnemer. Wat hij ziet, de Battle Damage Assessment... die hij doorgeeft aan ons... wat het effect van de bom is geweest. Als er dan vanuit de media een aantal weken later... naar voren komt... ja, er zijn burgerslachtoffers gevallen. Ja, sorry, maar dat is niet mijn intentie. Dus dat is niet mijn doel. Hetzelfde met de F-16-piloot, wat ook in een podcast is geweest, voorbeeld. Precies, ja. Dat hij bommen gooit vanaf weet ik veel hoeveel 1000 voet. Maar er komen secundaire explosies. Dat is ook niet je intentie. En het effect is wel altijd geweest minimaliseren van collateral damage. En minimaliseren van civilian casualties. Dus niet onnodig buitenproportioneel geweld handelen. Alleen ik ben niet de eindgeleider in deze. Dus dat is natuurlijk weer het punt reflecteren ook. Precies, ja. Ja. Nee, dus weten waar je bent en hoe je in die context past. Ja. En wat je opdracht is en waarom je die opdracht dan wilt uitvoeren. En ik hoor jou zeggen dat je bewust bent van het feit dat je een team bent. En er zijn eigenlijk teamgenoten die zeggen van... hey, wij kunnen met eigen middelen het niet af. En wij gaan hier sterven tenzij wij hulp krijgen van jou. Ja. En het enige wat jij moet doen is die hulp geven. Ja. En dat gaat natuurlijk volgens allerlei procedures die de veiligheid moeten waarborgen. En dat niet 100% waterdicht is. Dat heeft te maken met het feit dat strijd, oorlog... chaos is en ingewikkeld is en dat daar dan soms dingen gebeuren. Dus dat is de name of the game. Dat gebeurt al vanaf de allereerste oorlog. Ga ik vanuit dat ooit is ontstaan. Hè? Het gaat altijd gepaard met burgerslachtoffers. En dan wil ik niet goed praten, want dat is absoluut niet goed te praten. Alleen dan moet je echt gaan kijken naar... maar ook naar de andere kant. Hè? Als je aan de frontlinie zit... wat is risk to the force, risk to the mission? Dus wat is jouw cut-off moment... waarbij je dusdanig veel slachtoffers aan eigen zijde hebt... waarbij je voortrekkingsvermogen niet meer kan garanderen. En dat is een ook proces wat je mee moet nemen. Dat is wel de andere kant van het verhaal... want dan ga je kijken naar intern. Daarom is op een gegeven moment natuurlijk ook... vanuit het Amerikaans niveau, het hoogste niveau geroepen... ja, we moeten minimaliseren van collateral damage en civilian casualties... Want we gaan nu de verkeerde kant op. Dan niet specifiek op dit incident van 2007 hoor. Maar anders verliezen we de bevolking. Dus het is altijd weer een wik en wegen, denk ik. Ja. Nee, dat is 100%. Dus nee, maar dus ik begrijp hoe je daarin zit en hoe je daar naar kijkt en hoe je daarmee om bent gegaan. Dus dat is wel interessant om even te horen natuurlijk, want ik krijg natuurlijk de comments. Dus op dit soort, ik merk in ieder geval de laatste jaren dat het aantal comments wat
hierover gaat toegenomen is. Ik weet niet of dat trolls zijn of dat iets in een grote agenda is. Of dat het gewoon komt omdat we natuurlijk meer immigratie hebben. Meer mensen die zich eigenlijk meer verbonden voelen eigenlijk met de landen waar we de laatste jaren geweest zijn. Ik noem maar vanuit een achtergrond. Merk ik toch wel dat daar wat in veranderd is. En het is wel heel erg interessant natuurlijk. Omdat je dus een beetje het Vietnam verhaal hebt van waarbij je vanuit een bepaalde rol en een bepaald beroep wat je uitvoert voor je land, ergens naartoe gaat, iets doet, dat naar eer en geweten doet, ook volgens bepaalde regels doet binnen bepaalde wetgeving. En dan vervolgens je weer terug thuis komt, de tijd voortdendert, de situatie verandert en ook de frame waarop naar de dingen die je hebt gedaan ineens ook verandert. Ja. Dus hoe je eerst onderdeel was van een vredesmissie in de jaren 90, langzaam natuurlijk meer gevechtsmissies bent gaan doen onder de Amerikanen. En nu het frame aan het veranderen is, waarbij er naar die oorlogen gekeken wordt, dat we een soort slaafje van de Amerikanen waren. We hadden daar überhaupt niks te zoeken. Dus dan verandert het frame waarop naar dezelfde actie gekeken wordt. En dan ben je ineens van een good guy, ga je naar een bad guy. Ja. En dat is best wel een vreemde dynamiek, vind ik. Of een bijzondere dynamiek om te zien gebeuren eigenlijk. Hè. Dus je ziet de geschiedenis eigenlijk verlopen. En de voorwaarden waarop je dus iets beoordeeld wordt veranderd. En dat betekent dus eigenlijk dat je het nooit goed kan doen. Dus dat je ook altijd moet beseffen als militair, dat als je ergens instapt, dat je altijd moet beseffen dat het eigenlijk je nog zo goed kan doen, maar dat de tijd kan veranderen en je vervolgens via andere meetlat beoordeeld wordt en je het alsnog de klootzak bent. Ja, dat klopt. En dat is best wel een interessante dynamiek die je als militair, die ik in ieder geval toen denk ik niet goed genoeg beseft heb. Dus als je een jonge militair bent en je nu in bepaalde dingen stapt, dat je beseft dat de geschiedenis ook vreemde dingen gaat doen met de dingen die jij doet. Nou, dat is zeker een feit. Want de tijd brengt natuurlijk andere perspectieven en een andere kijk op de wereld. En ook naar het handelen wat je toen tijd gedaan hebt. Alleen ik denk dat dat op het moment zelf ook al van toepassing is. Want als ik nu een keuze maak en ik vraag 3 mensen die om mij heen staan wat zij ervan vinden, krijg ik 3 verschillende meningen. Dus het gaat echt om de invalshoek en de belevingswereld van de persoon zelf die erover oordeelt. Waarbij je nu natuurlijk heel erg ziet ook, ik denk dat dat in Nederland iets minder is. Bepaalde generaties die conformeren zich weer aan eerdere generaties. En die willen tradities voortzetten en de erkenning van de specifieke generaties. Dus we krijgen ook weer een versterking en veroordeling van alles wat tegenover die specifieke doelgroep of generatie staat. Bedoel je dan bijvoorbeeld Molukkers of zo? Iets in die trant? Of? Nee, het is puur eigenlijk de trollen zoals jij het noemt. Dat zullen hoogstwaarschijnlijk niet de mensen van 50, 60 zijn. Nee, die het echt hebben meegemaakt. Alleen de jonge generatie. Ja, Alleen die horen de verhalen van hun ouders of oom of opa of oma. Of van TikTok. Of van TikTok. En die conformeren zich ermee. Ja. En ja, ik wil niet per definitie zeggen dat dat slecht is. Ik vind er wel wat van. Zeker. Alleen ik sta niet in een positie. En ik probeer dan de motivatie te begrijpen. Waarom zeg je dit en waarom doe je dit soort dingen? Want neem mij eens mee in jouw wereld. Want misschien zie je dingen over het hoofd. Ja. Dus dat alleen puur comments om een comment. Dan moet je ook een gesprek aangaan. Nee, dus ik bind ook geen waarde aan de individuele comment. Ik kijk altijd naar lijnen, zeg maar. Ja. Dus ik zie natuurlijk alle comments. En ik zie natuurlijk trends. Snap je? Dus ik heb de afgelopen 7 jaar eigenlijk zicht op. Het onderwerp is niet veranderd. Scherpschutters en scherpschutters. Ja. Maar de trends veranderen wel. En daarin zie ik wel bewegingen. Snap je? Dus dat is best wel... Wat is de meest negatieve beweging die je daarin ziet dan? Nou, dat er dus meer anti-gevoel richting onze eigen westerse samenleving is gekomen. Hè? Dus je ziet dat er een hele duidelijke trend te zien is, waarin er een afkeer is tegen alles wat het Westen heeft gedaan sinds de val van de muur. Ja. Dus waarin daar een soort superioriteit is gekomen van het Westen, waarin we missies hebben gedaan in eerste instantie over de human rights, waar daar nu natuurlijk een beweging is die gevoed wordt door natuurlijk allerlei
platformen en allerlei culturele verschillen, waarbij gezegd wordt, hey, daar zitten andere agenda's boven. Hè, dus dat gaat die intenties zijn niet zo nobel als dat jullie hebben voorgedaan. Maar er zit een andere agenda onder. En daar zie je dat in het afbrokkelen van eigenlijk de macht, eigenlijk denk ik in de wereld, de afgelopen 10, 15 jaar van het Westen, met name de Amerikanen die daarin voorop lopen, zie je dat die weerstand toeneemt. En in Nederland, waarbij de diversiteit ook toeneemt van culturen, zie ik dus dat ook toeneemt. Dus de anti-westerse agenda, zou ik maar even zeggen, de anti-westerse trend, die neemt toe. Ja. Op dit onderwerp bij militairen. Ja. En dat is, ik vind dat een hele interessante, omdat hoe wik je dan af wat goed en niet goed is. Dus als je als militair ben je natuurlijk altijd bezig met hoe doe ik de dingen goed. Want dat is dus je hebt regelgeving is 1. Ja. Maar oorlog is geen regelgeving. Want als oorlog zwart-wit zou zijn, zou het super simpel zijn. Dan kan iedereen het doen namelijk. Oké, je hebt zwart of wit. En je moet dan wit doen en dan zwart doen. En dat is wat het is. Maar alles in oorlog en in strijd is grijs. Dus je hebt regels, maar je hebt afspraken. Maar het is altijd op basis van van balansafwegingen. Ja, ik help mijn maten. Maar er is ook een risico dat dat misgaat. En dat er lui die ik niet wil dat die sneuvelen, wel sneuvelen. Dus dat er burgerslachtoffers komen. Dus er zijn altijd allerlei afwegingen die je maakt. Die dan uiteindelijk leiden tot of er achteraf word je dus beoordeeld op of dat dan goed of fout was. Ja. Terwijl je soms ook op basis van dat je het eigenlijk niet precies weet, keuzes moet maken, maar het wel naar eer en geweten doet. Deze podcast wordt mogelijk gemaakt door Upfront. Ik werk graag samen met Upfront, want zij zijn er ook echt voor de rammers. Ik gebruik hun ontbijtjes, ik gebruik hun eiwitten, ik gebruik hun electrolytes als ik fanatiek aan het sporten ben en vooral lange duurlopen doe. Dus ben jij ook fanatiek, serieus met je sport bezig? En dat zal wel als je deze podcast kijkt. Check een keer Upfront, want jullie krijgen 10% korting met de Scherpschutters teamcode en steunen daarmee ook nog eens een keer deze podcast. Bedankt voor jullie support. Ja, en ik denk dat ook het laatste wat je zegt, dat het belangrijkste is. Hè? Ja. Kijk, mensen vinden overal wat van. Dat zei ik net ook. Dat recht hebben ze ook. Ook als ze het compleet mis hebben, dan in hun eigen belevingswereld is dat voor hun de waarheid. Alleen, ik denk ook dat het dan voor de persoon zelf is die het ontvangt, dat het aan diegene is wat diegene ermee doet. Kijk, als diegene zich daadwerkelijk beseft van ze zeggen bepaalde dingen, maar ze waren er niet bij en de realiteit was anders. Dus ik besteed mijn aandacht en energie niet eens aan jou. Want je ziet het totaalplaatje niet. Dan stopt het ook vrij snel. Ja. Alleen, en ik wil niet zeggen dat die mensen per definitie kwaad zijn. Maar kwaadheid, er moet gevoed worden. Want anders sust het dus. En als er op kwaadheid en agressie een reactie is, dan krijg je echt, als je kijkt naar de Roos van Lirie, krijg je tegen. En dan komt het dus nooit goed. Nee. Dus waarom zou je dan niet omkantelen en zeggen van, ik heb geen idee waar je het over hebt. Maar laten we onze belevingswereld eens naast elkaar leggen. En kijken waar jij vandaan komt en waar ik vandaan kom. En misschien begrijpen we elkaar wel, misschien niet. Als we elkaar niet begrijpen, gaan we gewoon uit elkaar. Alleen, dan hebben we er alles aan gedaan. En dat is het meest lastige voor mensen. Want het makkelijkste helemaal in de laatste jaren, omdat alles gewoon zo toereikend en benaderbaar is. Je kan overal wat vinden. Ja. En je mag overal wat vinden. En er is niemand die je daarvan afstraft. Als je 15 jaar geleden wat zei, dan werd je er nog wel eens van afgestraft. Is dat niet door een instantie, dan is dat wel door iemand anders op straat, bij wijze van. Ja, en ik denk dat we steeds dommer worden en dat we steeds meer denken dat we steeds slimmer worden. En ik denk dat wat er dan gebeurt, is dat we denken dus dat we overal verstand van hebben en dat we dus op basis van een geluidje wat we horen of een podcastje die we kijken, meteen een oordeel hebben over een wereld waar je totaal geen begrip van hebt. Je kan de militaire wereld niet begrijpen en je kan ook de militair niet begrijpen, want er is een soort een enorm toename van hokjesdenken. Oké, militair, dat is een dom dier, die werkt voor de elite
Ik probeer de mensen te begrijpen. Hè. Dit soort dingen zeggen. Oké, die wordt in een hokje gestopt. Dat is slecht. Dus, die gooit daar bommen. Die vermoordt daar mensen. En die denkt niet na. Dus die worden dan in een hokje gestopt en veroordeeld eigenlijk. Ja. En ik denk dat de wereld gewoon niet zo in elkaar zit. En ik hoop dat elke keer weer te laten zien. Daarom stel ik ook die vragen. Daarom blijf je eigenlijk ook veel te lang op hangen dan ik eigenlijk zou willen. Maar ze gaan ook zo door. Maar ik vind het wel interessant om het te benoemen. Omdat ik elke keer als ik dus vraag van... hoe heb jij daar gestaan? En wat is aan je hoofd omgegaan? En dat je dan... Wat ik in ieder geval elke keer zie... is dat het enorm professionele mensen zijn... die nadenken over de dingen die ze doen... en ook begrijpen waar ze onderdeel van uitmaken. Snap je? Ja. In plaats van dat hokje waar je eigenlijk... Dus dan pas je eigenlijk niet in dat hokje. Maar het is wel lekker makkelijk om een hokje te steken... want dan kan je tenminste bij je eigen waarheid blijven. En dan kan je tenminste jouw eigen... kijk op de wereld overeind houden. En dat is iets waar ik het idee heb dat iedereen daarmee bezig is. Als mijn kijk op de wereld maar overeind blijft... dan als ik maar continu kan bevestigen dat mijn kijk klopt. En dat die klopt alleen maar door continu mensen in die hokjes te blijven douwen. Dan hebben we natuurlijk een verschil tussen... ik wil dat mijn kijk op de wereld klopt. Of ik wil me laten horen omdat het kan en dan doe ik het toe. Ja. En dan ga ik op basis van een bepaalde erkenning... waar de mens naar op zoek is... in een digitale omgeving... waarmee ze moeten conformeren met het perfecte zijn... waar ze per definitie niet aan kunnen conformeren. Dus denk oké, ik doe het er niet toe... want ik ben niet zo goed als degene die ik op TikTok of Instagram zie. Maar dit is mijn middel om mijn stem wel te laten horen... en misschien krijg ik wel 4, 5 likes... dan waarderen mensen mij dus. En ik denk sowieso dat je per definitie mensen niet in een hokje kan plaatsen. Dat kan je geen één doelgroep of mensen. Want er zijn altijd exoten tussen. Militair is vanuit de basis... gaat hij natuurlijk wel om op een missie met bepaalde regelgeving... en mandaten die hij meekrijgt. Maar binnen die kan manoeuvreren. Alleen het menselijk aspect komt ook gewoon te sprake daarin. En mensen vergeten dat heel vaak. Precies, ja. Ja, mooi. Nou, eventjes een kleine sidestep, maar wel goed. Wel een interessant thema, denk ik. In ieder geval iets wat bij mij opvalt. Laten we eens even naar jouw commando-carrière gaan. Ja. Want dit was eigenlijk alleen maar de opwarmer. En, ja. Toen ben je ondanks die zwakke rug van je... is dat goed gekomen dus blijkbaar? Ja, het is blijkbaar na heel veel deadliften en barbell rows is het zeker goed gekomen. Oké. Nou, ik ben 2007 dus in Afghanistan geweest toen ik terugkwam. Dat was denk ik augustus of zo. Heb ik afgewikkeld bij mijn eenheid bij de artillerie. Daar ben ik in 2008 naar het KST gegaan. De vooropleiding ingegaan. Ik moet wel zeggen dat de vooropleiding liep wel lekker. ECO niet zonder slag of stoot. Maar wel gehaald. Best wel grappig, want we hebben het erover gehad. Ik heb natuurlijk een aantal afleveringen van je gekeken en short movies. En ik kan beamen dat de overlevingsweek niet leuk is. Dus dat wel een van de meest zware weken is, ook voor mij. Waarbij je dan een aantekenboekje hebt en ik op een gegeven moment alleen maar eten aan het opschrijven was wat ik ging eten als ik terug zou komen. En het is heel erg het isolement ook. Dus dat je niet met andere mensen mag praten overdag. Je bent echt op jezelf bezig. Waarbij je 's nachts dan activiteiten doet. En ik had de hele tijd het nadeel, want je moet je slaap natuurlijk ook pakken. Maar als ik ging slapen, dan deden de instructeurs dus hun ronde. En dan brandde mijn vuur niet meer. Dus daar vond iedereen wat van. Terwijl ik zoiets had van, shit. Moet ik dan maar niet gaan slapen om altijd mijn vuur aan te houden? Dus dat even een kleine sidestep. A-show. Ja, heftig. Zal ik hem nog een keer doen? Nee. Never. Respect voor mensen die echt opnieuw doen, hoor. Ik heb hem dan 1 keer gehaald. Ja. Maar ik had ook een jongen bij mij die stroomde in week 5. Dat was de 4e keer dat hij het probeerde. Continu dubleren. Alleen de mensen die in week 5 of week 6 zitten hebben een bepaalde mindset. Hè? Ja. Het is alleen maar rammen, zoals je vaker zegt. En in het begin zo had ik nog wel iets van... Oké, we hebben nu dit gedaan. We gaan nu wel even rust krijgen. En dan kreeg je dit weer. En dan dacht ik eerst in mijn hoofd, ja, maar dat kunnen ze niet maken. Het is gewoon fysiologisch dat niet mogelijk. Dan denk ik, oké, we doen het wel. En in die modus kom je dan. We doen het wel weer.
Dus dat je ook zag dat op een gegeven moment iemand in week 5 of 6 bij ons kwam, instapte. Hele goede vent, maar die zei gewoon, ja, jullie zitten al in zo'n modus. Ik ben van weekend al naar de Mac geweest, weet ik veel wat. Ik kom niet in die modus, joh. Het gaat gewoon te snel. Dus de E-show goed afgerond. Toen de VSO ingegaan. Volgens mij was het toen nog 10 maanden. Inclusief dan de specialisatie. Ik ben medic geworden. Dus een tijdje in Hilversum gezeten, opleiding gedaan. Daarnaast wist ik al, daar kregen we aan de opleiding te horen, als je het helemaal haalt, dan ga je opwerken voor een uitzending naar Afghanistan. Dus in 2009 was ik klaar met mijn opleiding. Toen ben ik ook meteen waarnemer geworden. Dus dat is zeg maar de eindgeleiding van de artillerie. Waarbij ik eerst aan de voorzijde stond ik toen in één keer aan de achterzijde. Dat is natuurlijk een logisch gevolg van je verleden. Ja. Van mijn artillerie. Jij snapt het indirect vuur en het begeleiden van vuur. En, ja. Dus ik heb die opleiding nog gedaan. Toen het opwerktraject voor Afghanistan voor TAS 55. Ja, dat was echt wel een uitzending voor een uitzending ook. Dus dat echt bomvol gepropt. Ze doen dat dus niet alleen bij de mariniers, maar ook bij het KST. Ja. Maar wel echt het mooiste opwerktraject wat ik ooit heb gehad. Alles kon. Er kwamen echt flat tracks met munitie. Die werden opgeschoten op een ochtend. Er werden 's middags na de lunch kwamen nieuwe flat tracks. Dat is echt totaal anders dan de tijd van nu. Wat natuurlijk ook de noodzaak was. Want de urgentie van het gereed zijn om te vechten. Dat had zich al bewezen in het verleden in Afghanistan. En onze taakstelling was toen met vrijhouden van Route Beer. Want aan het begin van de inrotatie van de battlegroep vanaf Kandahar naar Kamp Holland is natuurlijk dat konvooi een aantal dagen aangevallen. En bij de redeployment wou dus niet dat het weer ging gebeuren. Dus wij hadden eigenlijk de opdracht samen met TAS voor 66, de Australiërs. En wij waren als Nederlanders dan TAS 55. Om oost en west van Route Beer, die dan van noord naar zuid liep, te gaan prikken en de vijand te gaan disrupten in het gebied. Zodat ze geen effect hadden op de redeployment. En dat was een leuke uitzending. Ja. Ja, dat was leuk. Nou, oké. En toen? Nou, ja. Ja, dus daar heb je het leuk voor de kiezer gehad, om het maar even zo te zeggen. Er zijn wat incidenten gebeurd. Wat is daar nog gebeurd? We hebben 2 gewonnen aan eigen zijde gehad. Op een gegeven moment in een hinderlaag. Op de manoeuvreschool krijg je uitgelegd hoe een hinderlaag conform het schoolvoorbeeld uitgevoerd moet worden. Nou, dat deden zij dus op ons. Waarbij wij een opdracht hadden om met een voetelement en ik dan met de forward air controller waaraan het gekoppeld zat op een quad erachteraan een route te gaan verkennen voor Bushmasters. Het gebied in te gaan of de Bushmasters daar konden komen. En we zijn iets te ver dat gebied ingegaan. Dus op een gegeven moment liep er ook een green zone, dus het groene gebied waar de bevolking woont in Afghanistan, liep op een gegeven moment kanaliserend af naar een hogere top waar ook een weg naartoe liep. Er liep een aantal mensen in de green zone, een aantal mensen liepen op de overige rond aan de linkerzijde daarvan. En ik kon met mijn buddy met de quad niet verder, want er zat rivierbedding. Dus wij bleven achter om water te nemen op hooggelegen grond en vuursteun als het nodig zou zijn. En toen vanuit het niets werden op de Eikom iets geschreeuwd. En er waren een aantal schoten en toen hadden we gewonnen aan eigen zijde. Waarbij de mensen in de green zone echt vast zaten met vuur. Dus ze konden geen 2 meter naar links of naar rechts. Want er sloeg alle kogels in. Hebben mensen op de hogere positie grond ingenomen, maar die ontvingen op een gegeven moment ook vuur. En een ander element van ons, die zat aan de achterzijde van de berg. Die was met de bevolking in een ander dorp aan het praten. En dan moest een QRF-stone komen. Want normaliter kan je natuurlijk de Apaches inroepen. Als soft zijnde heb je vrij snel air als dat de beschikking is. Dus in de vorm van straaljagers of bommenwerpers om jou te ondersteunen. Maar het was bij ons niet doorgekomen dat tactical freeze was. Omdat het dusdanig slecht weer was dat eigenlijk alle platformen die kunnen vliegen, die werden aan de grond gehouden. Dus ja, we hadden 2 gewonnen aan eigen zijde. Er mocht niks vliegen. De mensen die zaten vast. En het QRF zat achter een berg.
Ja, toen, er was dan, de QRF was dan een clubje van Marshof, die bij ons aangeklikt was. Echt topgasten. Met 2 lui van het KST bij ons in dat Marshof clubje geëmbed. En de Afghanen. Nou, echt kaktekort kwamen ze naar de berg toe en in principe om daar een vuurpositie in te nemen. Uiteindelijk tegen bevel in is er toch een Black Hawk gekomen met PJ's erin. Dus de medics zeg maar, van de Amerikanen die de 2 gewonden op hebben gehaald. En is een B1 bommenwerper overuit gekomen voor de beveiliging. Ja, die lui die waren vrij snel weg ook na het vuurgevecht. Toen eenmaal de Black Hawk inkwam en de QRF vuursteun gaf. En toen zijn op een gegeven moment die 2 personen die gewond zijn geraakt, zijn naar Black Hawk gegaan. Terugvlogen naar Kamp Holland, vrij snel terug naar Nederland ook volgens mij. Naar de rol 3 in, of rol 4 is dat, in Utrecht, CMH. Heeft één iemand nog een tijdje geleden. En het voetelement ging terug en ik was dan met mijn buddy op een quad in oneffen bergachtig terrein. En wij hadden moeite om terug te komen bij de voertuig. Dus was net een hinderlaag geweest en wij reden met z'n tweeën dan nog met een B1 overhead. Ja. Dat denk ik, als er nu wat gebeurt, dan wordt die overal bommen gegooid. Ja. Maar we zijn er ook veilig teruggekomen. En dan begint meteen in principe het hele relativeringsproces ook. Dus ja, wat is nu gebeurd? Hoe gaat het met jullie? High five. Adrenaline gaat omlaag. Het is natuurlijk een mega schrik als je in één keer hoort naar de eerste schoten dat er gewonden zijn aan eigen zijde. Wat is dat, een soort sniperachtig actie geweest? Hebben ze gewoon echt gericht vuur? Zijn ze door kogels geraakt? Ik denk dat het waren enkele schoten. Ja, het is natuurlijk net te kijken wat voor wapen het is en kijker. Ik heb wel een beetje het gevoel dat snipers waren initieel. Omdat er bij de eerste vuuropening echt meteen 2 gewonnen eigen zijde hadden. En daarna een strotvuur overheen kwam. Dat is best wel zeldzaam. Ja, het was wat, nou horen zeggen, waren het ook foreign fighters. Uiteindelijk. Dan moet je dekken aan de Oostbloklanden, zeg maar. Tsjetsjenen, Oezbekistan. Maar dat is nooit 100% bevestigd. Ja, maar het is een beetje zoals een standaard infanteriekompie in hinderlaag zo inrichten. Zo gebeurde dat op ons. Dus dat was een gebeurtenis. Ja, want een van de debriefpuntjes is natuurlijk van als je dan kijkt naar de terrein en naar zaken, dan waarom ons niet bewust van het feit dat het zo'n goede hinderlaagpositie was? Hebben we het daar nog over gehad? Zeker. De debrief? Zeker. Ook tijdens de verplaatsing. Ja. Deden we niks mee. Ja. Nee, dat is natuurlijk onzin. Want continu als je in het gebied bezig bent, dan ben je bewust van gevaar. En het onderbuikgevoel is natuurlijk altijd. Maar het best wel grappig was erbij. En er liep continu een hond met ons mee. Bij de start van het gevecht was het hond weg. En bij het einde van het gevecht was die hond weer terug. Dus dat zijn dan dingen dat je toch altijd wel denkt van, oké, hadden we het eerder moeten onderkennen? We zagen het terrein, we wisten dat er kans was. Er is altijd kans op iets. Ja. Dus dat, en als je op een gegeven moment zo gaat denken, nou, misschien moet ik daar niet naartoe omdat wat gebeurt. Dat kan ook niet, want je moet dat gebied. Eigenlijk is het ook je opdracht om in contact te komen bijna, om dan weet je waar de vijand zit. Dus dat. Ja, maar daar hebben we het wel over gehad, ja. Nee, daar was eigenlijk ook gekscherend van. Dat zal vast wel sprake gekomen zijn. Ja. Een schoolvoorbeeld van dat de vijand ook weet waar hij mee bezig is. Ja, absoluut. Ja, het waren niet de boeren met een Kalashnikov en die daarna een hooivorker oppakte en doorgingen. Dus dat waren echt wel gestructureerde strijders. Waarbij ik ook echt wel, want ik heb best vaak in het OP-team ook gezeten. Daar gingen we gewoon 2 dagen van tevoren in. We werden met een heli afgezet, infiltreren met een te zware rugzak. Dat je bijna niet met de heli met z'n allen mee mocht. Dan zat je gewoon water nemen op een oord. Kwam de ground element met voertuigen. Waarbij je al 50 callsigns ontving door de tolk vanuit de green zone. Dat moet je dan keer 5 doen. Ongeveer. Dus er zouden 250 strijders zijn in dat gebied. En dan kom je eraan met 40 man en een OP-element. Met natuurlijk luchtsteun, artillerie, als je dat benodigd hebt.
Nou, er breekt er een vuurgevecht uit en dan zie je wel heel erg goed vanaf de berg hoe het eigenlijk gestructureerd is. En dat was de eerste keer dat ik dat zag. Want het was echt een stronghold, waarbij dan het voorste element is dan degene die het gevecht aan het voeren zijn vanuit de vijand. Dan zie je echt een lijn daartussen met aan- en afvoer. Dus burgers die weggeleid worden, brommetjes die aankomen, trucks die aankomen. Trucks waar gewoon de doek van afgaat, mortieren van afgeschoten worden, doek erop gaat, voertuig gaat weer weg. En daarachter zie je gewoon een heel logistiek centrum wat gaande is. Dus in principe hoe wij het altijd inregelen met grootschalig gevecht waarop de vijand of waarop logistiek vlak meebeweegt, is het aan de andere zijde ook zo. En dat was echt gewoon bewust waarin ik denk van oké, dit zijn niet de standaard waarschuwingsschoten en dan maar hopen dat ze raak gaan. Nee, het is nu gewoon echt een serieuze zaak. Ja, dat is natuurlijk interessant omdat je natuurlijk dat overview hebt vanaf de hoge grond en kan meer het gevecht in de grote lijn ook moet begrijpen ook natuurlijk. Omdat je ook vuur moet kunnen uitbrengen. En heb jij wel eens in deze missie dan bijvoorbeeld echt een danger close situatie gehad? Een danger close voor de mensen die niet begrijpen wat dat is. Als je op het moment dat je dus vuursteun vraagt, dan kan het zo zijn dat de eigen troepen heel erg dichtbij de vijandelijke troepen zijn. En dat ze dus vuur willen hebben op de vijandtroepen, maar dat je niet altijd bommen kan gooien, omdat die bommen natuurlijk ook een uitwerking hebben. Ja. En dat die dan dus heel dicht op je eigen troepen komt eigenlijk. Ja, ik heb dat met 55 ook gehad. Dat was ook meteen mijn officiële vuurdoop in de tik als waarnemer. Het is gewoon heftig. Dus je bent gewoon verantwoordelijk voor de veiligheid van je maten, maar je weet wat voor schade een bepaald wapen aan kan richten. Maar toch maak ik de keuze om het wel in te zetten. Dus dat, waarbij de mensen dan ook echt vertrouwen in je hebben. En het was ook echt in die hinderlaag was het dat twee mensen echt hun contactdrill moesten doen achterwaarts. Omdat de vijand voorwaarts ging. En zij ging dus achterwaarts, achter grote rotsen met dekking, ging ze bergafwaarts. En de vijand ging ook bergafwaarts. Maar die ging gewoon voorwaarts richting hun. Ja, dus je had ook nog een bewegend doel dus. Ja. Dus dat, en daar heb je natuurlijk een bepaalde procedure voor. En ik heb dat later nog een keer als Ford Air Controller ook meegemaakt in Afghanistan. Danger close situatie ook in een tik. Maar toen dacht ik wel op dat moment van oké, dit is waarvoor ik mijn werk doe. En ik moet gewoon zorgen dat ik het goed doe. Dus dat, Ja, want neem ons eens even mee naar wat dat betekent. Kijk, als ik daarnaar luister, dan ik heb al een associatie, maar ik denk dan van oké, jij bent militair geworden omdat je denkt, dat is tof. Ja. Vervolgens kom je via de artillerie op dit verhaal en dan is het logisch dat ze jou natuurlijk vakker maken en dat je dus dat vuur gaat geleiden en zo. Maar als je kijkt naar wat het vak daadwerkelijk inhoudt, dan betekent het wel dat als jij niet super nauwkeurig bent en je één cijfertje verkeerd doorgeeft of iets dergelijks, dat er dan dus bommen op de verkeerde plek kunnen vallen. Maar het betekent niet dat jij per definitie goed bent in super nauwkeurig zijn. En ik vraag dat omdat ik zelf van mezelf bijvoorbeeld weet, is dat ik niet zo heel erg goed ben met de details en achter de komma dingen. Dus als ik dingen moet doen op dat niveau, dan zou ik dat wel altijd laten checken door iemand van oké, heb ik dit goed gezien? Even heen en weer. Moet ik mezelf kennen. Nee, kijk, een dubbelcheck zou je natuurlijk altijd moeten doen. Dat is ook de safety wat is ingebouwd. Ja. Af en toe kan het ook gewoon niet. Maar dus dubbelcheck bijvoorbeeld een piloot die een coördinaat terugleest, waarbij jij het controleert. Ja. Dat jouw controlefactor is. Dus die controlefactors die zijn altijd ingebouwd. En zo is het ook met een fire mission bij de artillerie. Dus je vraagt wat aan, zij lezen dat terug en jij geeft daar een bevestiging op. En dan gaat de hele procedure in werking. Toevallig ben ik zelf wel heel erg van de details. En het analyseren ook. Gelukkig wel. Dus dat scheelt een hoop. Maar dat wil niet per definitie zeggen dat er niks misgaat, hè? Kijk, toen ik bij de artillerie zat, heb ik ook waarnemers gehad die een vuuraanvraag deden in Afghanistan. En als ze zeggen, ik zie niks, doe nog maar een keer. Ja, ik zie nog niks, doe nog maar een keer. Maar ze zeggen, misschien moet je gewoon even kijken wat je aan het doen bent. Want we hebben er 2 verschoten. Die dingen die komen ergens, maar je ziet niks. Dus dan controleer misschien een coördinaat even. En dan komt er een ander coördinaat uit. Dus het gaat ook 2 kanten op. Ja. Ja.
Nou ja, dat was even een sidestep. Maar ik dacht, je wordt natuurlijk soms in een bepaalde rol gezet. Maar soms, dat betekent niet altijd dat het ook direct iets is wat helemaal bij je past. Maar als ik, maar dat werk wat je deed, was wel iets wat helemaal bij jou past. Zou je dat kunnen zeggen? Ja, ik denk het wel, ja. Ik ben dan in principe merk geworden, waarnemer. 2012 ben ik nog lezer, operator geworden. Of eind 2011. Waarbij ik dan 2012 voor het aircontroller ben geworden. Toen plaatsvangen van een Sowali Club. Dat is dan Special Operations Land Integration. Dus het specialistisch clubje. En daar ben ik uiteindelijk nog waarnemend commandant van geweest. Dus ik ben altijd een beetje in die 3D-wereld gebleven. Ja. En dat dan vanaf mijn artillerieachtergrond. Dus het is wel altijd mijn niche geweest. Ja, het is wel fijn toch om een niche te hebben. Want je gaat natuurlijk, je springt ergens in als je jong bent. Je doet x aantal missies. En dat ontwikkelt natuurlijk ook als professional. Hoe kijk jij daarnaar, naarmate je wat ervaring op ging bouwen? Hoe verandert het de professionaliteit en de manier waarop je met dingen omgaat? En hoe... kijk, alles gaat natuurlijk gepaard met gebeurtenissen en hoe je dan naar het leven kijkt. Is dat hier in Nederland een auto-ongeluk of familielid die overlijdt en dat je heel je leven gaat overdenken? In het militaire proces kan alles iets sneller gaan door incidenten wat je meemaakt. Daardoor kan je ook heel snel taakvolwassen worden. Maar taakvolwassenheid betekent niet per definitie dat je volwassen bent als mens. Je wordt gewoon beter in je taak en in je werk. Het komt voort uit handelingen waar je in specialiseert, waar je fouten van leert, wat je toepast en waardoor je beter in wordt. En dus mens zijn, dat gaat denk ik gepaard met ervaring en hoe je daarop reflecteert. En als je dan terugpakt naar het boxje, waar de militair in wordt geplaatst, dan hebben we het over militair. Alleen, waar is de menselijke kant dan? En kijken we dan puur naar de handelingen die iemand verricht, buiten het hele ethische aspect, of de gedachtegang die eraan mee gepaard gaat, of voegen we het samen? En waar we het voorheen ook over hadden, is denk ik, dat is het verschil tussen echt het militair zijn of het professionaliseren en efficiënt zijn. En de professionals zijn. Hoe dat voor mij zich heeft vertaald is... ik hou van feedback. Accepteer ik ook. Doe ik ook per definitie wat mee. Want daar word ik alleen maar beter door. En dat heeft me echt wel geholpen de afgelopen jaren ook. Ook in mijn carrière, maar ook als mens zijnde. En ik denk dat mijn grootste punt is geweest... qua realisatie ook richting mezelf. En dat ik te veel in de taakgerichtheid stond. Als militair zijnde. En dat was in 2015 in Mali. Waarbij ik bij een Apache crash was. Waarbij ik achteraf een foto heb gezien. Dat ik dacht van je bent nou niet menselijk bezig. Je bent nu alleen maar je taak aan het vervullen. En dat is misschien nodig op dat moment. Alleen dit is niet zoals ik jou ken. Dus dat... Pak dat eens verder uit. Dan kan je even kort schetsen wat de situatie daar was. En hoe, wat je dan precies bedoelt. Ja, de situatie was dat wij op een... als voorheen ook al besproken, Mali natuurlijk in voorgaande podcast. Dat was een VN-missie, namelijk Special Reconnaissance. Om het land te ondersteunen. Wij hadden daar iets van een 15 tot 17 daagse Special Reconnaissance missie gehad. Helemaal self-supporting. Richting Timbuktu met voertuigen. Nou, toen kwamen we terug van die 15 tot 17 daagse rondreis. Dan ga je onderhoud op het kamp doen. En s'avonds had ik gesprek met onze J3R. Dat is dan degene die alles coördineert binnen het vluchtgebeuren. En mij als voor het aircontroller. Of ik op de schietbaan met de Apaches een Hellfire in wou leiden als eindgeleider. Dus de nine-liner aan de piloten door zou geven. En dat ze een procedure format voor die piloot. De procedure zou doen. En dan een cleared hot zou geven. En de cleared hot is dan daadwerkelijk de bevestiging dat hij zijn wapen mag releasen. Dus af mag vuren op hetgeen wat ik zeg dat hij af mag vuren. Om zo eigenlijk een procedure te oefenen.
Weliswaar kreeg 1 team van ons een andere opdracht voor de dag erop. Die moest naar Kidal. Dat is een forward base. Iets noord van Gao. Een dag rijden ongeveer, 1,5 dag. En wij gingen ons bezighouden met onderhoud. Om klaar te zijn en tevens de QRF te staan. Dus we konden die dag niet mee naar de shooting range. Om te werken met de Apaches. Die avond voor nog wel even een drankje gedaan met die jongens. En succes gewenst. En toen in 1 keer was het onderhoud klaar. Toen gingen we om de airconditioning opzoeken in de chalet. Want Afrika is over het algemeen een warm land. En toen zag ik een maatje voorbij lopen. En die kwam naar me toe en zei van... Rico, nou, ik zie allemaal mensen rennen. Geen idee wat er aan de hand is. Toen werden we op een later moment vrij snel daarna gebeld. Zeggen, ja, je moet nu zo snel mogelijk naar de ops komen. Om een briefing te krijgen. Want er is wat aan de hand. Nou... onze chalets, daar rennen we dan vanuit met een groepje. Sommigen waren al daar om een laatste ding te doen of even te trainen. Dan loop je voorbij de heli-ops. Dus alle staf zit van de Apache-piloten, de Apache-piloten zelf en de Chinook-piloten. En die vragen wat is er aan de hand? Weet je wat meer? Ik zei, ik heb geen idee. Ik word net opgeroepen naar ons eigen kampje. Spullen preppen. Dus eigenlijk niet eens tijd om te preppen, want spakken, omhangen. Ik kreeg radio's in mijn handen gedrukt. De auto's die draaiden al. Moest snel mogelijk in de achterbak. De achterklep stond te lopen. En ze reden naar de Chinook toe. We werden echt bijna de Chinook ingeduwd. En die stegen op voordat onze riemen vast waren. Nou, eigenlijk is dat not done, want dat is gewoon een veiligheidsprincipe. En in die tussentijd kregen wij te horen... ja, er is een maintenance issue met een Apache. Die heeft aan de grond gezet. Het is semi-permissive gebied, want het is shooting range. En jullie moeten gaan beveiligen. Dus wij vlogen die kant op. Halverwege de vlucht. Dan heb je in de hele een whiteboard. Omdat je elkaar bijna niet hoort. Er kan tekst op komen staan wat er aan de hand is. En er kwam dan op de whiteboard staan 1 man bewusteloos. Toen dacht ik al van... dat is raar met een maintenance issue. Als je in de grond is, is er iemand bewusteloos. Toen vloog de Chinook om het gebied heen. Waarbij wij niet echt naar buiten konden kijken. Die zette hem op een gegeven moment neer, waarbij het midden in de woestijn was. Nou, door de rotorbladen en het roteren van die bladen komt er een mega stofwolk uit, een brownout. Dus wij gingen die hele jaar door de brownout. En dan kom je uit die brownout en dan zie je in 1 keer een heli op zijn kant liggen. Met een andere heli die aan het hoeveren is. Dus ik denk van, oké, wat de fuck is hier eigenlijk gebeurd? Wat is hier aan de hand? Dus je loopt heel even wat langzamer. Toch echt naar de omgeving kijken nog. Want je moet die omgeving veilig stellen. Want die Apache was aan het hoeveren. Mochten er pick-ups aankomen of iets dergelijks. Om ze meteen uitschakelen en een nabije veiligheid te waarborgen. Die Chinook die bleef staan. En toen werd het ons al vrij snel duidelijk. Ja, dit is niet goed. We kwamen dichterbij de heli die op zijn kant lag. Er had... de flight lead was uit de roterende Apache gestapt. Dus er stond nog 1 piloot in eigenlijk om te kijken naar de omgeving. Die had de backseater uit de heli gehaald. Dat hij met zijn pistoolgrip zijn nek stabiel aan het houden. Waarbij een merk van ons meteen erop opgedoken is. Die is gaan behandelen. Ik ben met een klein element naar de heli die op zijn kant lag gelopen. En zat de persoon die voorin zat... Die leefde niet meer. Dus ze waren dusdanig neergeklapt dat hij eigenlijk toegetakeld was door het ongeluk. Toen op een gegeven moment is Medvac ingeroepen. Via de komst naar de ops van ons toe, maar ook via de Apache die af en toe het hoger ging vliegen om komst te hebben met heli-ops. Er kwam een Franse medic. Er is wat communicatie mee geweest. De miscommunicatie ging dus opeens weer weg. Dat ik dacht van, wat de fuck is hier nou aan de hand? Kwamen ze terug. Is op een gegeven moment de persoon die buiten de heli lag, die is in de heli geplaatst. Dus een merk van ons is volgens mij meegegaan nog, doorgaan met reanimeren, maar die is overleden in de heli. En degene die voor in de heli zat, die hebben wij uit de heli moeten halen. Die was dus overleden. En de bodybag, laat ik zo maar even noemen, want Nederlands vindt het respectloos, daarin gelegd. En die hebben wij dan in de Chinook gelegd. Waarbij wij dus de melding maken naar een triagemelding wat er aan de hand is met desbetreffende personen. Dan heb je 1 tot en met 4
Waarbij de persoon die overleden was categorie 4. Alleen dan moeten we wel synchroon lopen met elkaar. Want als je dan op den duur, als je de persoon in de Chinook hebt gelegd en je krijgt de vraag, ja, waar is de categorie 4? En zij gaan ervan uit dat het een verzwikte enkel is. En dat ik dan moet zeggen over de komst, ja, die ligt al bij jullie achter in de heli. En dat dan radiostilte is en zij vliegen dan weg. Ja, dat is niet relaxed. Dus die Chinook die vloog weg. Waarbij wij daar dus nog zaten als grondelement. We waren gekomen met de heli. En die heli was weg. En die Apache ging weg. En wij zaten nog met de gekantelde Apache. En de Hellfires die afgebroken waren, rocketpods. En toen moest er dus een rondombeveiliging uitgezet worden. De kleding zat redelijk onder het bloed. En in één keer zit je met buddyparen in een rondom naar buiten water en met de heli. En dan kan je na gaan denken. Want dan ga je natuurlijk van mega hectiek naar totale stilte. Nou, totale stilte, ja. Want het was echt in de middle of nowhere. En je zit naar zijn maatje. Ja, dan steek je mezelf wel een keer een sigaret op. Als iemand iets bij zich heeft. Dus dat is dan wel even het moment dat je denkt van oké, wat heb ik net allemaal gezien? Hoe snel is dat gegaan? En wat doen we nu? En jij gaf aan dat je dus een foto had gezien van jezelf, die daar dus in die situatie aan het werk was. En dat een... kan je eens uitleggen wat je dan precies bedoelde? Wat was dat? Ja, ik wist van mezelf dat ik enorm taakgericht was. Wat minder mensgericht. Ik was heel erg het beste uit mezelf halen. Wat elke militair natuurlijk heeft. Met sporten, met werk, met alles eigenlijk. Het rammen met je kadaver was goed ontwikkeld. Juist, tot in extremis. Ja. Nee, dus ik zag achteraf een foto van mezelf terug. Waarbij ik dus ook zo met mijn arm eigenlijk sta te leunen op de Apache. En ik kijk echt de kist in. Alleen daar waar de overleden persoon nog zit. Maar ik was in gesprek met piloten. Dus ik was mijn werk aan het doen. Alleen mijn blik die ging naar de persoon die overleden was. Met alleen mijn taakgerichtheid. Dus dat dingen moest gebeuren. En er was geen ruimte voor iets anders. En toen dacht ik wel van oké, dit is wel eigenlijk bizar. Want er zit dus voor jou iemand die je persoonlijk kent. Die is overleden. Maar je kan er zo de knop omzetten om puur met je werk bezig te zijn. Dat het op dat moment jou blijkbaar heel weinig doet. Maar waar is jouw menselijke kant dan? Het is wel interessant natuurlijk, dit ding. Want ik ben benieuwd waar je dan op uitkomt. Want moet je daar wat bij voelen? Dat is de vraag ten eerste. Hè? Soms is het natuurlijk ook het besef van... hey, waarom voel ik daar eigenlijk niks bij? Is er wat mis met mij? Ja, dat is... en dan vergelijk je het weer met anderen om je heen en de maatschappij, hè? Nee, niet zozeer. Nee, maar dat is wat ik zelf dan zou doen. Oké, ja. Is er iets mis met mij? Dat weet ik niet. Misschien niet. Nou ja, ik ben benieuwd naar waar kom jij op uit? Van oké, het feit dat je daarover na gaat denken... en denk, dat is apart dat ik daar dus dan gewoon sta naast een... En dan zeg ik het wel even oneerbiedig. Je zegt dan gewoon, je staat daar gewoon iemand is daar dood. Ja. Je ligt daar voor jou, jij doet je werk. Ja. En dan achteraf ga je ineens denken van oké, je moet daar dus meer bij voelen, blijkbaar van jezelf. Nee, dat komt ergens vandaan. Ik denk dat het meer een zoektocht was van oké, waarom voelde je daar niks bij? Ja. Dus meer de vraagstelling van niet per definitie, je moet daar iets bij voelen. Oké. Maar hoe kan het eigenlijk zijn dat je zoiets meemaakt en dat je dan gewoon je werk kan doen en dat je daar niks op dat moment bij voelt? Of weinig? Nou, dan laat ik de vraag dan stellen. Dat beantwoord hem eens. Natuurlijk hebben we het daar uitgebreid over gehad voordat we hier begonnen. Ik denk dat het heel erg voorkomt uit taakgerichtheid. Waarbij natuurlijk de cirkel van aandacht heb. Waarbij cirkel 1 echt alleen taakgericht is.
alles daarbuiten dat wijkt. En de laatste cirkel, de buitenste cirkel is, ik wil er helemaal niet zijn. Dat is waarschijnlijk de cirkel waar ik rondom in zat. En alles ertussenin is een beetje fluctuïde. Dus wat je dan wil, is als je alleen maar de taak 1 zit, dan schuif je dus volledig je emoties aan de kant. En als je dat te lang doet, dan krijg je dus een burn-out of er gaat iets mis in je hoofd. En op zijn plat Nederlands krijg je een kronkel in je kop. Dus dat is wat er dan gebeurt. En ik merkte bij mezelf, op dat moment was ik alleen maar bezig met taak 1. En misschien was het ook wel benodigd op dat moment. Alleen het was een semi-permissive / veilige omgeving. Maar ik had werk te doen, dus dat moest ik ook doen. Alleen achteraf ben ik me de vraag gaan stellen, ja, hoe snel kunnen mensen gaan schakelen tussen hun taakgerichtheid en daadwerkelijk het reflectieve, om te kijken of je goed gehandeld hebt en om alles een plek te geven. En dat heb ik later zelf ook echt teruggekregen. Op de harde manier, niet in de vorm van PTSS. Alleen wij zijn dus op een gegeven moment hebben we daar nog gezeten. We werden 's nachts kwam er een grondelement met voertuigen bij ons. Toen gaven die ons rust, die namen de beveiliging over. Wij konden slapen. En de volgende dag gingen we terug of die dag erop naar het kamp. En werden opgevangen door een psycholoog. Ja, het praatje doen, je kent het wel. En een IFAP, douchen, je slapendeel, douchen. En je gaat door met de missie, want je bent nog op uitzending. En toen, na de uitzending had ik dus, heb je een recuperatie, alles helemaal prima. Ben je thuis, je verlof, alles helemaal prima. En dan kom je op het werk en dan hebben mensen gehoord dat je erbij bent geweest. Dus er wordt vragen gesteld, vertel daar eens over. En ik begon erover te vertellen, in detail, met zwetende handjes. En ik was speciaal voor die missie, was ik TRIM opgeleid vanuit Engels perspectieven, trauma risk management. Dan ben je eigenlijk de veldpsycholoog voor de BMW'er en de psycholoog. En ik denk van, nee, dit is niet goed, man. Wat ik nu voel. Dus na dat gesprek per direct naar de BMW gegaan. Ik zo, hey Joost, ik moet even met je praten, man. Pauze of niet? We gaan nu even zitten. Dit is er aan de hand. Wat gebeurt er met mij? En toen zei ik, nou Rico, je hebt er nooit over gesproken. Het is de eerste keer dat jij gewoon je verhaal doet. Naar iemand die het wil horen ook. En het is niet zo dat ze thuis niet daarna wouden horen. Hè? Alleen, daar deed ik mijn verhaal dus niet in detail. Dat deed ik op het werk wel, dat het met gelijkgestemde is. Maar daarbij werd wel het getriggerd in mij. Wat niet goed was. En toen heeft Joost ook gezegd, struit gewoon een keer van je af. Dus ik heb ook gewoon een persoonlijke brief aan mezelf geschreven. Echt uit spreektaal. Ik zei van, nou, Rico, dit is gebeurd. En daarna was het ook goed. Daarna was het in één keer gewoon helemaal goed. Had ik mijn verhaal gedaan. En toen dacht ik wel van, oké, maar wat als ik dat nou eerder had gedaan? Dan had ik mezelf dus niet in de positie gebracht. Maar het was niet aan het einde van de uitzending dat is gebeurd. Het is middenin gebeurd volgens mij. Alleen had je dan ook meer uit jezelf kunnen halen als je het eerder had verteld of over had gepraat gedurende de rest van je uitzending. Of heb je gewoon iets weggestopt, waar op een gegeven moment de sleutel weer van is gevonden en iemand heeft die deur opengemaakt waar je al die tijd mee liep. Ja, dus we praten over de dynamiek van het rammen met je kadaver heb je goed ontwikkeld, dat zei ik. En dan heb je en het remmen? Het remmen met je kadaver. Minder. En hoe schakel je dan? Ik denk dat dat dus de kunst is. Hè? Dus het schakelen tussen die twee dingen, dat is natuurlijk een soort van een spagaat waar je dan in zit omdat je in uitzendgebied zit. Ja. Ja, dan heb je vaak helemaal niet de ruimte. Want op het moment dat je remt, er zit ook een soort oncontroleerbaarheid in op het moment dat je remt, omdat je niet precies weet wat er dan komt. En je daar ook eigenlijk wellicht onbewust een beetje bang voor bent. En je dan liever eigenlijk het luikje dicht houdt, want dan weet je zeker dat je het gewoon het einde van de term haalt. En dan pas denk dat je dan pas misschien durft om dat luikje een beetje open te zetten. Terwijl dat eigenlijk dus niet mogelijk misschien minder efficiënt is. Ik denk ook, kijk, echt de schakel tussen rammen en remmen in de volledigheid maken, dat is tot in de kleinste detail weten wie je zelf bent. Dus waar je valkuilen zijn, of wat je valkuilen zijn, waar je kansen liggen. Wat je goed kan, wat je minder goed kan. Hoe je op bepaalde dingen reageert, wat je triggers zijn. Rammen kan altijd. Dat is het militair zijn.
Dat is puur vakinhoudelijk op kennis en vaardigheden. Remmen gaat op basis van reflectie en ethische gewaarwording. Maar wat nou als je jezelf kent en aan de voorzijde, net voordat je gaat rammen of tijdens het rammen, dat proces al mee kan nemen en het een soort van er doorheen kan laten lopen gedurende het rammen, dan kom je dus ook echt goed uit een actie-intelligentie. En daar word je dan ook een betere professional van. En dan ga je dus van militair naar krijgen, naar professional. En dat is denk ik het verschil wat ik dan de laatste jaren heb doorlopen. Waarbij ik nog steeds zwart-wit ben. Dat zal waarschijnlijk ook nooit weggaan. Ik kan wel meer de grijze kant opzoeken ook in bepaalde delen. Maar ik kan wel heel goed reflecteren, de rust bewaren en ook echt eigenaarschap en verantwoordelijkheid tonen. En dat is het verschil met een uitzending vanuit 2007 of zo. Ja, want je vertelde iets moois waarop je op een gegeven moment dan ook in 2019 in een vuurgevecht komt, waarbij je dan ook die dingen geïntegreerd hebt. Want je hebt dus eigenlijk een soort leermoment in 2015. Ja. Vervolgens ben je dus gaan kijken, dat de taakgerichtheid is goed ontwikkeld, het menselijke wellicht wat minder. Je bent tegen de begrenzing aangelopen, je lichaam geeft het gelukkig aan. Jij bent in staat geweest om naar te luisteren, jezelf eigenlijk te kunnen beoordelen en te kunnen geven wat je nodig hebt. Vervolgens ben je dat verder gaan onderzoeken. En toen vertelde je ook iets moois over 2019, dat je dan dus eigenlijk, terwijl je bezig bent, al een klein beetje kan schakelen tussen die rem- en ramstand. Kan je ons meenemen in dat verhaal? Ja, zeker. Dat is in Noord-Afghanistan was dat. Maar even een klein beetje rekenen met je microfoon, sorry. Ja, sorry. Dat was in Noord-Afghanistan was dat. Dat was een trainingsmissie met de speciale politie-eenheid 888. In principe was hun taakstelling medium value targets, in extremis high value targets oppakken en antidrugs en IED's. Toen zouden we een missie met hun doen, waarbij ze zelf zeiden, er zijn al een aantal keer naartoe geweest met voertuigen. Kunnen ze goed beschouwen als een trainingsmissie. Dus ik was in die verstanden ook half van R aan het opzetten. En ik denk van dat is echt zo'n con-missie. Dat je denkt van, moet ik hier van mijn bed uitkomen? Want alles was 's nachts. Dus we gingen 11 uur erin of zo. En 's ochtends gingen we weer eruit. Maar dat was toch even een klein beetje anders. Want we hadden dus gegevens van een IED-facilitator gekregen die we op zouden moeten pakken. En we waren met een clubje van 14 jongens volgens mij. En dan zou het 40, 50 Afghanen zijn. Een soort OMT plus. Alleen dan iets beter opgeleid. Om die lui. Dus we werden ook ingezet met Mi-17's waren het volgens mij. Die gevlogen werden door Afghanen. Waar dan in extremis een nieuwe piloot en Amerikaanse instructeur naast staan. Dus wij zaten er achterin. Die zetten ons aan de grond. En gingen ons een ding doen. Dat was over het algemeen. Die operatie werd ingezet met Chinooks trouwens. Dus we werden aan het oord neergezet. We liepen het oord in. Dus het dorp in de green. Bij het eerste gebouw vonden we dus mensen die desbetreffende persoon kenden. En ook een paspoort van hem. Dus we wisten, waarschijnlijk zal die in het oord zijn. Op den duur kregen we vuur worden geschoten vanuit een specifieke zijde. En we dachten ook dat het richting ons was. Dus we hebben besloten om naar het vuur toe te gaan. Om ook daadwerkelijk te confronteren en extremis uitschakelen, maar anders op te pakken. En daar ging het spelletje een beetje vanzelf spelen. Want het entry team die wou naar binnen. Waarbij ze vanuit het huis vuur daadwerkelijk kregen. Dus ze konden niet via de deur naar binnen. En vanuit een pandje daarnaast werden handgranaten over de muur naar hun gegooid. Dus zij hebben eigenlijk de keuze gemaakt om aan de westelijke zijde van het gebouw plaats te nemen. En wat afstand te creëren. En een ander teamtje, dus dat ongeveer zuid 50 meter, gingen ze op een dak zitten om waarneming op het gebouw te houden. Mochten er mensen uit het gebouw komen met de wapens om ze meteen aan te schieten. Ze konden dus niet daarin. Dus uiteindelijk waren er ook Afghanen nog. Dat was een L-vormig gebouw. Dus aan deze zijde zaten Afghanen, ze zeiden pin down. Dus ze konden niet weg, omdat ze anders onder vuur kwamen te liggen. En dan zouden ze overlijden.
Verder kon niemand dat voor ze betekenen. Dus toen had ik verschillende R-assets boven mij hangen, waar ik gebruik van kon maken. En een daarvan was waren F-16's. Dus daar heb ik eerst een looppas mee gedaan om proberen indruk te maken op de Afghanen in dat huis. We wisten niet wie er zaten. Is niet gelukt. Nou, toen heb ik een gunstreef gedaan, net 40 meter noord van het gebouw en die Afghanen, om toch een schok-effect te creëren en een secundair effect van het wapeninzet te genereren. Waarbij die Afghanen dus wel daadwerkelijk los konden weken en terug konden gaan naar eigen troepen. Toen is er met een Apache heb ik nog op dat gebouw gevuurd, door ramen heen. Om te kijken of dat in ieder geval rust zou genereren of die mensen zou raken. Om steeds verder hoger in de escalatielijn te gaan. Want het was een politiemissie. En niet een direct action, net als TASFA 55. Ja. We waren daarom levendig gevangen te nemen en extremis uitschakelen als ze niet zouden luisteren. Toen ging het grondelement wat west was, die wou weer terug naar de deuropening, kwam weer onder vuur. Dus die ging terug naar het westen, naar de muur. Die had een wallbreach gezet. Nou, dat had geen effect. Zo'n wallbreach is dan dat ze allemaal explosieven op de muur zetten, om een gat in de muur te blazen, zo snel mogelijk naar binnen te gaan, shock-effect te creëren, lui uitschakelen. Of te overmeesteren. Toen waren de keuzes een beetje op. En ik had nog Apaches overhead. Dus dan heb ik de keuze gemaakt om Hellfires op dat gebouw te schieten. Dus de eerste Hellfire kwam in dat gebouw. Ja, toen kwamen de piloten er vrij snel achter dat het echt een verstevigde opstelling was met muren. Behoorlijk dik. Dat alleen de dak eraf vloog, maar de muren bleven staan door die Hellfire. Het was even rustig, dus dat grondelement dat wou we naar binnen. Kregen ze weer vuur, terug. Nog Hellfires opgeschoten, 2 volgens mij. Toen kon het grondelement wel weer naar binnen. Toen stapte eerst een Afghaan naar binnen. Omdat die de politieagent was, first entry. En we dachten, nou, het is veilig. Maar er schoot dus nog een PKM vanuit dat huis. Die jamde daarna meteen, die blokkeerde door alle stof en gruis. Maar die Afghaan werd wel geraakt. Waarbij een andere Afghaan voorbij die Afghaan stapte en een kopschot gaf aan diegene die de PKM afvuurde. En naar field exploitation, dus het onderzoeken van het gebouw na de tijd, kwam dus voort dat 2, een medium en een high value target waren uitgeschakeld door die strikes van de Hellfire. En dan die Afghaan die de Taliban-strijder om het leven had geholpen. En dat was allemaal danger close. En dat deed ik dan op een afstandje in een kwala, waarbij ik gewoon rustig mijn werk kon doen. Maar ook wetende van, als ik dit dus verkeerd doe, die 50 meter, dan schiet ik dus een Hellfire op die lui die op dat gebouw zitten. Ja. En dat is dan een beetje, en de rust ook, waarbij die je bij jezelf voelt. En het vertrouwen dat je denkt van, nou, ik ben gewoon volledig in controle, ik ben gewoon een professional. Ondanks dat het toch spannend is, want de maat zit er vlakbij. En je bent niet de enige natuurlijk die... je bent niet degene die de trekker overhaalt, bij wijze van, maar wel de instructies geeft. Ja, toen dacht ik wel zoiets van, ja, dit is wel het niveau waar ik altijd op had willen zijn. Ja. En dat is dan ook als je terugkomt, hè, dat... het verschil is natuurlijk, wat vind je bijzonder, hè? Ik heb in principe gewoon mijn werk gedaan. Ja. Dus waarom zou het bijzonder zijn? Precies, ja. Ik ben erop getraind om danger close effecten te bereiken. Dat is soms, ik moet ook eerlijk zeggen, soms is het ook een beetje gek natuurlijk. Dat met al die lintjes en dingen bijzonder maken. Ja. Dan denk ik, ja, alsof een chirurg iedere keer dat hij iemand op een spectaculaire manier redt, dat hij dan een soort lintje op zijn tenue krijgt. Dat is ook een beetje, een beetje gekscherend. Ja, we doen natuurlijk klopt. gewoon ons werk, zeg maar. Dus hoe bijzonder maak je het? Nou, en die ochtend erop heb ik even lekker een bakje gedaan. Sigaretje gerookt, ben ik heerlijk gaan trainen en dan lekker naar bed gegaan. Ja. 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 Nou ja, kijk,
wat natuurlijk interessant is, en wat je vertelt ook, en wat natuurlijk ook regelmatig terugkeert in dit verhaal, is ook het, wat je noemt de taakgericht aan het menselijke. Kan je natuurlijk in dat moment, ondanks dat je gewoon je taak doet en je taak goed uitvoert, nog steeds gewoon beseffen op dat moment ook waar je in zit. Dus die foto waar bij jou begon, je had nog steeds je werk kunnen doen, maar ook wel eventjes al kunnen laten binnenkomen van hey, dit is gewoon een kerel met een gezin thuis. En die ligt daar en hoe treurig is dat eigenlijk? En de emoties die je daar krijgt, kan je ook gewoon al een soort van een beetje toelaten zonder ook niet meer goed te zijn in je werk, denk ik. Waardoor het misschien minder ondergedrukt. Ja, hoe kijk je daarnaar dan? Ik denk dat die... kijk, je moet natuurlijk nooit doorslaan daarin, want dan gaat dat ten koste van jouw reflectie en je beslissingsvaardigheden. Precies, ja. Maar dat proces is zeker al wel gaande. Kijk, ook, we lopen dan met 1 of 2 gewonden na die actie terug naar de heli, waarbij we ook nog bijna de heli missen, omdat het daglicht begint te worden. Waarbij je net een vuurgevecht hebt in dat dorp, dus je moet misschien bereid uit hoog single file misschien wel naar die heli toe. Ja, dan ben je nog steeds met je procedure bezig, want voor hetzelfde geld begint het gevecht zo weer in een ander gebouw. Maar je hebt wel de ruimte om ook alvast na te denken, wat heb ik eigenlijk net gedaan? En dat het niet ten koste gaat van wat je nu aan het doen bent. Dan ben ik wel van mening dat aandacht is altijd absoluut. Maar er zit een verschil tussen appen in de auto, of even je gedachtegang snel ergens over laten gaan, wetende dat ruimte daar is. En dat er nu geen ruimte voor is. Ja. Ja, dus dat is wat. Ja, de professionaliteit waarbij je boven de stof staat en je ook begrijpt hoe dat precies werkt op detailniveau. En wanneer je dus inderdaad wel heel even snel op je telefoon kan kijken omdat het op dat moment kan. Ja. Ja. Ja, want omschrijf dat is dan zelf. Je bent dan nu warrior af, om het maar zo te zeggen. Of misschien juist wel helemaal niet. Want dan zijn we dat niet altijd. Blijf je dat niet ook voor altijd? Omschrijf eens even voor jezelf wat dat dan inhoudt. Een echt warrior, om het maar even zo te zeggen. Ja, als je hem zo stelt, dan moet ik natuurlijk de definitie van warrior gaan vertellen, omdat ik dat zo zie. Daar ga ik me niet aan wagen. Nee. Want daar is Defensie denk ik zelf het beste in. Ook met natuurlijk de boodschap die zij verspreiden om van de denkende militair naar echt een warrior mindset te gaan. Ja, dat is nog steeds helemaal in de taak. Maar ik bedoel meer, ik ben gewoon even benieuwd naar jij. Voor jou. Op dit moment in deze fase. Je bent het weg bij de baas. Je werkt nog steeds wel in dezelfde wereld. Met TGA. Nu je hebt een nieuwe afdeling opgezet bij TGS, heet dat dan? Ja, TGS, ja. Daar werk ik nu samen met een directeur Dennis Vaterhuis. Voor mij is balans. Ik heb op een gegeven moment een spreidingspunt. Ik ben op een spreidingspunt gekomen dat ik dacht van oké, wat is nou balans en hoe kan ik dat realiseren? En dat wil niet zeggen dat als ik iemand neersla, dat ik dan 2 dagen lang iemand moet gaan knuffelen om dat te compenseren. Bij wijze van. Alleen wel gewoon werk en leven in balans. Het is niet alleen maar taakgerichtheid, maar ook mensgerichtheid. Ik heb gezin, ik ben een vader. Daar moet ik aandacht aan besteden. Heel vaak als mensen ook vragen wie ik ben, dan begin ik nu met ik ben een fulltime vader. In plaats van ik ben oud commando. Ja. Omdat dat mijn realiteit is op dit moment. Alleen ik weet ook dat bij mij kan er een knop omgaan. Dat als er dreiging is, en ook naar mijn geliefde toe, dan ben ik dus degene die die dreiging uit gaat schakelen. En daarna weer heel snel terug kan schakelen om weer de normale huisvader te zijn. Ik zeg het voor de gein ook wel eens tegen mijn vriendin. Ik ben gewoon een normale huisvader. Dan begint ze al te lachen. Alleen dat... maar dat gaat gewoon gepaard met levenservaring. En heel veel reflectie. Reflectief vermogen. En dat... doen we eigenlijk. Ja. Ja, dus dat is een mooi proces. En ook een mooi... sluit ook aan bij...
verschillende verhalen die we ook al hebben gehad, waarop je dus allerlei fases hebt. Bij jou zie je natuurlijk ook heel duidelijk dat rammen, de ervaring opdoen, dingen meemaken, reflecteren, kijken en het verfijnen eigenlijk van het strijder zijn, het warrior zijn, het verfijnen. Het houdt niet alleen maar in dat je hetgene kan waar we het allemaal mee associëren. Dus het daadwerkelijke gevecht en zo. Ja, dat is een onderdeel van het geheel. Maar eigenlijk is het warrior zijn veel meer een spiritueel proces. Ja. Dat zich van binnen afspeelt, waarbij waarin je tot het reine komt met wie jij bent, wie je daadwerkelijk bent, zonder die identiteit van commando of wat het dan ook is. Of wat je dan ook aanhangt. Maar waarin je langzaam voelt wie je bent, hoe je dat in balans krijgt en hoe je echt aanwezig bent in het nu. Ik denk ook niet dat... vanuit de persoon conformeren we ons altijd met een bepaalde identiteit. Alleen, ga nou eens van identiteit naar zingeving. En wat gebeurt er dan als je op zoek bent naar zingeving en je vindt het? Ja, dan kom je dus op dat punt van professional. En dan is het identiteit een onderdeel van jouw zingeving. En ik denk dat je dan een transitie maakt. Ja, dan heb je die cirkel rond, zeg maar. Ja. Dan heb je de verfijning, dan heb je de dingen aligned staan. Hè. Dus dan staan al die dingen duidelijk. En dat is ook een hartstikke mooi proces als je dat weet te vinden. En ja, absoluut. Je daar ook doorheen gaat. Dus top. Hoe gaat het met je? Nu... je bent warm, dat zie ik. Die lampen staan aan. Nee, het is een beetje om Afghanistan-sferen weer terug te krijgen. Ja, echt, Afghanistan-Mali. Ja. Nee, het gaat heel goed eigenlijk. Ik ben natuurlijk, daar hebben we vaker over gehad ook, begonnen na mijn defensiecarrière bij de Triangle Group Academy. Ja. Daar heb ik een tijdje gewerkt als instructeur om vervolgens de managementrol te bekleden tot vorig jaar november. Vorig jaar mei is Dennis Waterreus, de directeur van Triangle Group Services, bij ons gestart binnen TG. Omdat er een uitvraag kwam vanuit Defensie met name naar doen jullie ook iets anders dan opleiden of instructeurs leveren. Daarop is hij binnengekomen en ik ben vorig jaar 1 november overgestapt naar Dennis om hem te ondersteunen als operational manager binnen Triangle Group Services. Op het gebied van de operatie en de aansturing van werknemers. We doen dat op dit moment met z'n tweeën. En wat is dan ons bedrijf? Het bestaat eigenlijk uit 3 pijlers. Eén is personele inzet. Dus binnen het veiligheidsdomein. Dus zowel is dat een mogelijkheid binnen Defensie als de politie. En dan moeten we denken aan de rangen van soldaat tot aan hoofdste. Waarbij wij wapenstellers kunnen leveren. Planners, plaatsvangend commandanten, adjudantenfuncties, admeurs, daar wat tekorten zijn. De tweede pijler is het genereren of het verzorgen eigenlijk van oefeningen om de klant volledig te ontzorgen. Dat kan in zijn volledigheid. Dus dat wij bijvoorbeeld het personeel oppikken op een kazerne, ze naar een locatie brengen, waarbij wij kaders hebben meegekregen. Waarbinnen we een oefening op moeten zetten. Van bijvoorbeeld scenario schrijven. Scenario die we hebben ontwikkeld. Oefenvijand die we hebben geregeld. En dat kunnen we dan regelen tot aan compagniesniveau. Met infanterieervaring ook. Wapens die ook echt een knal geven. En voertuigen. Tot eigenlijk het personeel heel het scenario heeft afgedraaid van een week, 2 weken. Kan in Nederland, kan ook daarbuiten. En dat ze daarna weer terugzetten op de kazerne. Ja. We kunnen ook onderdelen van die oefening faciliteren door middel van catering op logistiek vlak. Alleen de oefenvijand. Dus die mogelijkheden die zijn er ook zeker. En als laatste doen we een vorm van ondersteunen om projecten te realiseren binnen Defensie. Of binnen de politie, daar waar je heel vaak ziet, is dat als iemand tijd over heeft, dat kan je zelf denk ik ook nog wel vanuit het verleden, kan je dit even oppakken. Pak jij dat aapje even erbij? Precies, maar zoals ik net al zei, aandacht is natuurlijk absoluut. Ja.
Dus wij kunnen dan de juiste persoon bij het juiste project vinden om dat project te realiseren. En ons kenmerk is, net als TGA, om alleen maar mensen aan te stellen die het bedrijf kennen en die ervaring vanuit het veiligheidsdomein hebben. Dus dat is waar ik nu operationeel manager bij ben. Leuk, ja. En ik heb het gigantisch naar mijn zin. Mooi. En daarnaast zorg ik lekker voor mijn kindjes en probeer ik een goede vriend te zijn voor mijn vriendin. Ja, nou, dan heb je je handen vol, denk ik. Ja. Huh? Ja, zeker. Dus mooie transitie gemaakt. En ja, goed om te horen dat het goed met je gaat. En ja, ik zie je wel weer bewegen. En misschien kom ik je ergens nog bij een haarhoekje tegen. Gaat het goed met je pols dan nu weer? Of, Mijn pols gaat goed, ja? Zeker. Ik zit al te kijken om binnenkort een keer een dubbel te doen. Oh ja. Met mijn relatie ook. Oh ja, Want jij hebt mij geïnspireerd daarop. Dus ik moet er ook maar een keer aan geloven. Ja, mooi. Ja, nee, zeker. Ah, leuk. Ja. Dus top. Hey, thanks voor je bijdrage. Was mega interessant. Mooie verhalen weer. Elke keer ben ik weer verbaasd van wat er allemaal voor verhalen uitkomen. En ook, het is ook mooi om te zien nu dat sommige verhalen ook weer bij elkaar komen. Jij vertelt weer Chora vanuit jouw ding. En dan heb je toch weer andere mensen die dan weer een ander stukje van de puzzel hebben verteld. En het is wel grappig hoe sommige dingen dan weer steeds terugkomen. Absoluut. En ook mooi om te horen dat jij bijvoorbeeld Taskforce 55 gewoon een hele goede ervaring hebt met de commando's en mariniers samen. Ja. Dat jullie elkaar hebben kunnen ondersteunen en kunnen helpen en mooie dingen hebben gedaan. En natuurlijk super mooi om je proces als mens en als professional te horen. Dankjewel. Dus top. Doe de groeten daar. Zal ik doen. En dan zien we elkaar wel ergens. Zeker. Dankjewel. Alright. Jongens, dat was hem weer. Bedankt voor de aandacht. Ik ben benieuwd wat jullie ernaar gekeken hebben. En dan dat horen we uiteraard graag terug. En dan zie ik jullie volgende week weer bij een nieuwe Scherpschutters. Dat was hem. Scherpschutters uit.